bestond, kende hij je naam. Hij zag je elk moment en telde elke traan. Omdat hij van je hield, gaf hij zijn eigen zoon. Hij wacht alleen nog maar totdat je komt. En wat je nu ook doet, zijn liefde blijft bestaan. Ook niets wat jij ooit deed, verandert daar iets aan. Omdat hij van je houdt, gaf hij zijn eigen zoon. En nu is alles klaar, wanneer jij komt. Kom tot de Vader. Dagteksten, maandag 15 mei 2023. Psalm 107, vers 3. Die hij uit de landen heeft verzameld, van het oosten en van het westen, van het noorden en van de zee. Dat zij de Heere loven om zijn goedertierenheid en om zijn wonderen aan de mensenkinderen. Die hij uit de landen heeft verzameld, van het oosten en van het westen, van het noorden en van de zee. Dat zij de Heere loven om zijn goedertierenheid en om zijn wonderen aan de mensenkinderen. Psalm 107, vers 3. Het leerwoord gehaald uit Matteüs 8, vers 11. Velen zullen komen van oost en west en zullen aanliggen met Abraham en Isaac en Jacob in het koninkrijk der hemelen. Velen zullen komen van oost en west en zullen aanliggen met Abraham en Isaac en Jacob in het koninkrijk der hemelen. Matteüs 8, vers 11. Groot en wonderbaar zijn uw werken, o hemelse Vader, koning der volkeren. Dank u wel, almachtige, rechtvaardige en waarachtige Heer. Uw wegen zijn rein en verlicht, en daarop mogen we gaan. We mogen u bedanken voor alles wat u gedaan hebt. U loven en prijzen voor de afgelopen week, maar voor deze nieuwe week. Alles wat gij ons geschonken hebt. Alle wonderen van een ieder, mogen wij zeggen, kom van oost naar west. Kom bij de Heer. Laten wij samen zijn kinderen zijn die hij heeft uitverkoren. Elk één, elk die wil mag komen inderdaad. Dank u Vader dat wij zo deze week mogen ingaan. Wetende dat die zon die gij laat schijnen in onze harten, dat die voorbestemd was, al voor wij het wisten. En zo willen we het delen met anderen, ook harten verwarmen in de naam van Koning Jezus. En zo mogen wij gaan, u verheerlijken, want u alleen bent heilig. Wij mogen voor uw troon van genade komen, neervallen in aanbidding, omdat uw gerichten openbaar zullen worden te uw tijd. Dank u dat u een plaats voor ons bereidt in uw koninkrijk en dat u beloofd heeft terug te komen om ons tot u te trekken. Vader, wij wachten vol verlangen. Haal de schellen van onze ogen. Laten wij zien al de wonderdaden die gij voltrekt. Heer, en als wij bij u komen om al onze uitdagingen, verdriet, moeite, pijn, frustratie bij u te leggen, dan gaan wij daar vandaan met een opgeruimd hart, omdat wij weten dat alles bij u veilig is. Vandaar dat wij ook de jarigen, de vierenden, de blijen, iedereen op de werkvloer en ieder die vanmorgen is opgestaan, ook degene die niet uit hun bed kunnen vandaag, ook die zeggen u lof, eer en glorie om uw nooit volprezen naam. En in die blijdschap willen we gaan en ieder bemoedigen en zeggen: de Heer is je bevrijder, de Heer is je beschermer, de Heer is de rots waarop je kan staan. Welke uitdaging er ook komt, leg het voor zijn troon van genade en open je hart alleen
voor zijn goedheid en genade. Dank u, Vader, dat wij u zo mogen vertrouwen, omdat u ons alles schenkt. Wie we ook zijn, waar we ook zijn, als wij u aannemen als onze enige verlosser, redder van zielen en onze krachtbron, onze vredevorst. En daarop zeggen we dank u, duizendmaal dank in de naam van Koning Jezus. Amen, ja, amen.